Deze historische plek, een van de eerste villaparken in Nederland, werd in 1895 het gedroomde middelpunt van een grootse onderneming. Daarover gaat deze documentaire. We zijn hier in het statige Frederikspark, aan de rand van de oude binnenstad van Haarlem. En er staat daar een bord en ik ben benieuwd wat daarop staat. Hertog Aalbrecht van Beieren heeft in 1389 dit Frederikspark aan de burgers van Haarlem gegeven. En hij heeft vastgelegd dat deze grond voor altijd een speelveld zal zijn, maar zonder enig ander gebruik daarop te veroorloven. Dus geen bebouwing. Maar meer dan een eeuw geleden stond hier wel degelijk een flink gebouw. Het Brongebouw. Dat was een soort koerhuis. Haarlem had de ambitie om een luxe kuuroord te worden. Met wellness van het allerhoogste niveau. Alleen van dat hele Brongebouw is nu helemaal niets meer te vinden. Wie waren er bij dat project betrokken? En vooral, hoe is het afgelopen? En wat heeft dit project nou te maken met een stom toevallige ontdekking in een boerenweiland in Haarlemmermeer? Dat ga ik uitzoeken. De grootste onderneming die op touw werd gezet was een internationaal kuuroord tussen Duinen en Spaarne. Daar was reden toe, want er was een voor Nederland unieke bron met geneeskrachtig water gevonden. Het Brongebouw maakte onderdeel uit van die nieuwe onderneming. Om hier meer van te weten te komen heeft Erik in het Noord-Hollands Archief een afspraak met historicus Ruben Daniels, die deze geschiedenis bestudeerde. Hi, ik ben Erik. Hey, Ruben. Wij hebben elkaar aan de telefoon gehad. Ja, dat klopt. En jij kan mij alles vertellen over het Brongebouw. Ja, inderdaad. Ja, jij vroeg me om er van alles over uit te zoeken. Dat heb ik gedaan. Dus dit is het resultaat. Dus zullen we daarna gaan kijken? Geweldig, ja, heel graag. Ik ben heel benieuwd. Nou, mooi. Oké, dus dit is het Brongebouw. Ja, inderdaad. Ja. Maar waarom moest dit Brongebouw er komen? Wat was het plan? Ja, het was natuurlijk de bedoeling dat Haarlem een kuuroord werd. Dus, en bij een kuuroord hoort dat je ook vermaakt moest kunnen worden. Het Brongebouw was eigenlijk een soort koerhuis. Dus je kwam er voor je vermaak. Er werden evenementen gehouden, maar je kon er ook eten. Er was een restaurant, een biljartzaal, een leeszaal. Dus je kon er echt van alles doen hier in dat Brongebouw. Een heus kuuroord waar je heilzame baden neemt in een badhuis, bronwater drinkt in een drinkhal en van andere voorzieningen gebruik maakt, komt er natuurlijk niet zomaar. Daarom richtte een aantal vooraanstaande burgers de maatschappij tot exploitatie van staalwaterbronnen op. Ze verzamelden kapitaal en maakten afspraken met de gemeente. Ze waren vol optimisme. Stijlvol Haarlem met zijn mooie omgeving en vlakbij de kust was als kuuroord ideaal, dachten ze. In 1894 ging de bouw van het Brongebouw in het Frederikspark van start en in 1895 volgde de feestelijke opening. Er was van alles te doen, zoals dansants, tentoonstellingen, sportwedstrijden, EHBO-demonstraties in de tuin en natuurlijk veel muziek. Nou ziet dit er redelijk chic uit, hè? Was dit ook voor de gewone Haarlemmer bereikbaar? Nee, je moest wel geld hebben om hier naar binnen te kunnen. Je moest entree betalen. Dat kostte ongeveer 10 gulden. Alleen voor vrouwen was het goedkoper. Die betaalden 5 gulden. En ook militairen betaalden 5 gulden. Hoezo militairen? Ja, Haarlem was een garnizoensstad op dat moment. Dus er waren heel veel militairen. Dus daar konden ze dan ook goed gebruik van maken. Ja, ja. In deze tijd leefden heel veel mensen, zowel in de stad als in de polder, in bittere armoede. Een bezoek aan een koerhuis was alleen weggelegd voor een kleine elite. Tegelijkertijd ging het eind 19e eeuw in Nederland economisch beter dan het lange tijd was gegaan. Er was zelfs sprake van een opkomend toerisme. Ook alleen voor de happy few, maar Haarlem en Haarlemmermeer wilden van deze nieuwe ontwikkeling graag een graantje meepikken en ondersteunden initiatieven die dat stimuleerden. Het kuuroord paste daar precies bij. Hey, en ik zie hier een overzichtskaart. Ja. Is dit het hele emplacement? Ja, dit is het hele terrein. Kijk, als we hier weer kijken, dan zien we hier dat Brongebouw, dus het koerhuis. Hier stond een hek omheen. Dus hier was de tuin. En in de tuin zie je de Bronkapel.
Ja, een soort muziekgebouwtje. Ja, inderdaad. Ja, het was een muziekgebouwtje. Er werd door ook militaire korpsen ook muziek gespeeld. En dat gebeurde op de zondag. In het hoogseizoen deden ze dat ook vaker. Ja, dat maakt wel geluid. Ja. Ja. Wat vonden die omwonenden er dan allemaal van? Die waren er niet altijd even blij mee. Nee, dat kan ik me voorstellen. Voordat dit koerhuis was gebouwd, hadden ze dure villa's hier neergezet. En die mensen die kwamen hier natuurlijk eigenlijk voor hun rust op dat moment. Ja. Dus die klaagden wel veel bij de gemeente van Wat is dat voor een herrie? Ja, want dit moest wel echt het visitekaartje van de stad worden dus. Ja, inderdaad. Ja. Een toeristische trekpleister. Een toeristische trekpleister, ja. Eigenlijk een soort wellnessoord avant la lettre. Ja. Maar wat zijn dit voor gebouwen? Wat is die D? Dit is de drinkhal. En wat was dat? De drinkhal, dat was een plek, daar kon je water halen. Want mensen die moesten natuurlijk, als ze gingen kuren, 1 keer per dag in ieder geval water drinken. En eigenlijk nog wat vaker. Dus in die drinkhal, daar werd dat water geschonken. Maar dat was geneeskrachtig water. Ja, inderdaad. Ja, zouthoudend water was dat. Ruben kent nog een andere plek waar overblijfselen van de bron en het brongebouw bewaard zijn gebleven. Hij neemt Erik mee naar het Verwijmuseum Haarlem. Ruben, we zijn net geklommen naar de zolder van het Verwijmuseum. En ik zie hier van alles liggen, maar vertel me, waar zijn we en wat doen we hier? We staan hier eigenlijk in de schatkamer van het Verwijmuseum. Het Verwijmuseum is een historisch museum van Haarlem. En ze bewaren hier echt van alles, allerlei spullen van uit het verleden, van echt tastbare voorwerpen die we nog kunnen zien. Ja. En ook van het brongebouw bleek er echt nog van alles bewaard te zijn. Fantastisch. Ja. Ik zie hier van allerlei prachtige schatten liggen. Ik ben heel nieuwsgierig, maar ik zie ook handschoentjes liggen. Dus ik denk dat we die eventjes aan moeten trekken. Hè? Ja, klopt. Het museum vindt dat wel belangrijk. De stukken zijn 130 jaar oud, dus we moeten er wel voorzichtig mee doen. Absoluut, absoluut. Ruben, wat is dit voor prachtige steen? Nou, het is een gevelsteen. Nou, je ziet de Haarlem-Wilhelminabron staan. Dus dat heeft in het brongebouw ergens gezeten. En ik zie een Latijnse spreuk hier staan. Vim morbi virtus nostrarum vincit aquarum. Ja. Vertel het maar. Ja, er staat zoiets zoals van de deugd van het water overwint het kwaad van de ziekte. Ah, ja. Want het was het beste water ter wereld. Ja, het was het beste water ter wereld. Ja. Wat zien we hier? Nou, dat is een oorkonde van de wereldtentoonstelling in Amsterdam van 1895. Dat ze daar het beste water eigenlijk was van de wereldtentoonstelling op dat moment. En ze hebben nog wel meerdere prijzen gewonnen. Ook bij andere tentoonstellingen in Antwerpen en dergelijke. Dus dat wilden ze ook laten zien. Het was echt heel, heel goed water, hè? En er staat een mooie koektrommel, of wat is het? Ja, een koektrommel. Ja, Hollandia-bron, Stalbert Haarlem staat erop. En je ziet hier ook het brongebouw. En eigenlijk is het een van de voorbeelden waarbij het Staalbad maakte heel veel reclame. En ook wel bijzondere reclame. Ze hadden allerlei dingen juist om te laten merken dat ze bestonden. Ja. En dit is een heel mooi voorbeeld eigenlijk ervan. Prachtig. Ik zie een soepterrien staan. Ja. Theekopje. Ja, natuurlijk speciaal in de stijl van het Staalbad. Allemaal met logo. Ja. Glazen zie ik hier. Ja, Wilhelmina staat erop. En daar staat de drinkhal op, zag ik. Ja, staat de drinkhal op. Tegels uit het interieur. Ja, tegels uit het brongebouw. Ja, stemmig bruin. Mooi. En een prachtig bordje met een spreuk. Dit smakelijk water uit Hollands grond maakt het lichaam zuiver en het bloed gezond. 3 glazen per dag, telkens 1 voor het eten. En nooit wordt door u de wc meer vergeten. Ja, water uit Hollands grond. Ja. Maar dat was niet in Haarlem. Niet? Nee. Dat water dat kwam uit 5 huizen, uit de Haarlemmermeer. Dus de bron van het water zat niet onder het brongebouw in Haarlem? Nee, daar kwam het niet vandaan. Nee. Maar ik kan je wel vertellen waar het is. En daar kunnen we eventueel heen. Jij weet die plek te vinden? Ja, die weet ik te vinden. Serieus? Ja. En we kunnen er naartoe? Daar kunnen we heen. Dan gaan we er naartoe. Dan gaan we terug naar de bron. Nou, we staan hier dicht bij Schiphol, bij de landingsbanen.
Dus er kan wat geluid zijn. Behoorlijk, ja. Ja. Maar achter ons zien we de plek waar de bron is geweest. Onder het tweede gebouw, daar zat de bron. In het linkergebouw. Ja. Maar daar zie je nu niks meer van. Nee, hij is natuurlijk verdwenen. Ja. Wie heeft deze bron nou ontdekt? Waar begint dit fantastische verhaal? Nou, de bron is ontdekt in 1854 door de boer die hier zijn land had. Ja. Hij had, het was net na de droogmaking van de Haarlemmermeer. Hij had hier zijn boerderij neergezet en had ook water nodig voor zichzelf en zijn koeien. En daarvoor is hij een put gaan graven. En het verhaal zegt dat hij toen hij op 7 meter diep kwam, toen spoot het ineens omhoog, het water. En toen was er ineens water hier. Dus eigenlijk pas later, in 1883, dat een aantal Haarlemmers die kwamen hier langs en die dachten, goh, wat is dat met dat water? En ja, daar moeten we iets mee. Ja. Dus zij hebben gezegd, dat gaan we onderzoeken. Verschillende apothekers onderzochten het. Die zeiden allemaal, het is fantastisch water. Dat moeten we verkopen of daar moeten we wat mee. Dus zij hebben een plan bedacht en zij gingen aan de slag te kijken van, hoe verkopen we dat water in Europa? En daar ontstond dat plannetje voor het brongebouw. Ja. En het hele complex. Ja, dat klopt. Ja. Maar dat waren grote plannen, dus dat had gevolgen voor deze plek. Hier ging van alles veranderen natuurlijk. Dat werd geëxporteerd. Ja, dat klopt. Er veranderde van alles. De boerderij werd administratiegebouw van de maatschappij. En om de bron werd een mooi perieeltje gebouwd. Ja, de bron zelf kreeg een mooie uitstraling met een leeuwenbek waar het water uit moest stromen. En ze letten een pomp neer. En die pomp die zorgde ervoor dat het water via een buisleiding naar Haarlem werd getransporteerd. Beetje van boerenbedrijf naar een half industrie. Ja, dat klopt. Ja, en ze gingen het verkopen als het beste water ter wereld. Wilhelminabron, Staalbron Haarlem of Hollandiabron. Alle 3 de namen werden gebruikt. Wilhelminabron voor het ijzer- en zoutrijke water waarin je kon baden. Hollandia als naam voor tafelwater dat extra gezuiverd was. En Staalbron voor de hele onderneming. Pas vanaf 1930 zette de bronmaatschappij volop in op Hollandia tafelwater. Het werd gebotteld in de boerderij waar de bron zat en vanuit Vijfhuizen gedistribueerd. En vond gretig aftrek bij onder andere chique hotels en de Nederlandse spoorwegen. Oké, Ruben, weet je waar ik nou benieuwd naar ben? Hoe dat water van hier naar Haarlem in die tijd werd getransporteerd. Er liep een pijpleiding. Kunnen we die nog zien? Nee, we kunnen die pijpleiding niet meer zien, helaas. Maar ik kan wel de locatie laten zien waar die heeft gelegen. Die wil ik zien. Ja? Ja. Nou, dan gaan we nu naar Haarlem. Top. Nou Ruben, we staan hier langs de ringvaart. Daar is de Haarlemmermeerpolder en dat is Haarlem. Maar kun jij aangeven hoe die pijpleiding nou ongeveer liep? Ja, dat kan. Ja. Die pijplijn kwam van het noorden en ging hier onder de ringvaart door. Ja. En dan ten noorden van de Nieuwe Weg ging hij verder. Ja. Dan langs de Fuikvaart, Zomervaart, onder het Spaarne door. En dan uiteindelijk kwam hij bij het brongebouw uit. In het Frederikspark? In het Frederikspark, ja. Dus die leiding die liep helemaal naar het brongebouw en naar die drinkhal? Ja, inderdaad. Die liep daarheen. Maar hij liep ook naar het badhuis. Het badhuis? Ja. Want als je een kuuroord hebt, heb je natuurlijk ook een badhuis nodig. En daar konden mensen douchen, zwavelbaden gebruiken. Elektrische baden hadden ze er. Van alles. Alles voor je gezondheid? Ja, echt inderdaad. dat wellnessgevoel. Ja, dat gebeurde in het badhuis? Dat gebeurde in het badhuis, in de Badhuisstraat. Ah, en daar hadden ze dus ook dat water nodig? Daar hadden ze ook het water nodig. Nou, we lopen hier nu langs de Nieuwe Weg. Ja. En hier ten noorden heeft dus die pijplijn gelopen. Ja, waarschijnlijk is er helemaal niks meer van over. Nee, vergaat zoiets? Ja, het is van gietijzer gemaakt. Ja. Dus ja, na een tijdje, als je er niks meer mee doet, dan verdwijnt dat toch. Na ruim 100 jaar ja, dan, niks meer van over? Is er niks meer van over, nee. Maar is er überhaupt van dat hele project nog ergens in het landschap iets terug te vinden? Als je in de Badhuisstraat kijkt, in Haarlem, in het Rozenprieel, daar zie je nog wel wat. Ja? Ja. Wat kun je daar zien? Ja, geen badhuis. Maar je kan wel zien dat hij er heeft gestaan. Oh, dat zie je nog wel? Ja. Dit is de Badhuisstraat. We zijn om de hoek van het Frederikspark, waar het brongebouw ook is. Hier stond dus dat badhuis. Ja, voor ons stond het badhuis.
Je ziet het niet meer, want er staan nu jaren 30 woningen. Ja. Helaas is het weg, maar je ziet wel aan de lengte van het rijtje dat het een gigantisch badhuis is geweest eigenlijk. Flink stuk, ja. Ja. Wat ook wel bijzonder is dat deze straat is echt specifiek voor en door de maatschappij gemaakt. Dus zij hebben bedacht van, we willen hier dat badhuis hebben. En daardoor is het dus ook de Badhuisstraat geworden. Ja. Het was natuurlijk niet een normaal badhuis, want het was echt een badhuis om te kuren. Dus mensen betaalden daar fors geld om te komen. En je had er zwavelbaden, modderbaden. Ja, je kon natuurlijk ook een bad nemen in het bijzondere water. Ja. En je had ook nog straaldouches. En het was echt een heel modern gebouw eigenlijk voor die tijd. Allemaal met dat water uit de polder. Ja, allemaal met het water uit die polder, ja. Het magische water. Het magische water, ja. Ruben, we staan nu bij de hoek van de Badhuisstraat. Echt letterlijk om de hoek van het Frederikspark, daar waar het brongebouw was. Zeker. Er is uit die tijd wel nog een ander gebouw overgebleven. En dat is dit gebouw. Wat werd daar gedaan? Wat is dat? Ja, dit is het Zander Instituut. Het was geen onderdeel van de exploitatiemaatschappij. Maar het was in die tijd het was echt een enorme rage om aan helgymnastiek te doen. Heelgymnastiek. Helgymnastiek, ja. Ja, dus met verschillende apparaten kon je dan dus oefeningen doen eigenlijk. Dus eigenlijk een soort fitness en wellness in één. In één straat. Ja, inderdaad. Het zag er allemaal zo veelbelovend uit. Maar grote aantallen bezoekers wist kuuroord Haarlem niet te trekken. Die kozen liever voor bekende kuurhotspots, zoals Vichy en Baden-Baden. Hoe goed dat Haarlemmermeerse water ook was. De onderneming leed jaar na jaar verlies. Begin jaren 30 werd het brongebouw gesloopt. Ook het badhuis en de drinkhal moesten eraan geloven. Het Hollandia tafelwater hield dapper stand, maar werd na 1958 verkocht aan de Amstelbrouwerij. Die liet de bron dichtmaken en dat is hij tot op de dag van vandaag. Maar hoe zit het nou met de oorsprong van dat water? Was het echt zo bijzonder? Het water dat uit de bron in Vijfhuizen kwam, was zeer waarschijnlijk oud zeewater, van onder de kleilaag diep in de bodem. Daar rijpte het tot het bijzondere, ziltige en ijzerhoudende bronwater waar het allemaal om draaide. En zo kwam een ambitieuze droom ten einde. Het kuuroord werd geen succes. Buitenlandse gasten bleven weg. Er was te weinig vertier. En er waren bovendien te weinig luxe hotels om die welgestelde gasten allemaal onder te brengen. Bovendien hadden we in Nederland niet echt een kuurcultuur, zoals we dat in andere Europese landen wel hadden. Het brongebouw werd al snel gebruikt als een verhuurlocatie voor tal van activiteiten. In 1932 werd het brongebouw gesloopt. En in 1959 kwam er uiteindelijk een definitief einde aan een bijzonder stukje geschiedenis uit Haarlem en Haarlemmermeer. Vandaag de dag ligt het Frederikspark er weer prachtig rustig bij, alsof er niets gebeurd is. En in Vijfhuizen, de bron, die ligt onder het beton. Het enige dat overbleef is dit fantastische verhaal over het beste water ter wereld. Proost!